Welkom alle to de Fries Plottische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we van de latste Drot leren. De zesde Drot heet ei. Wanneer we den opspelen, spelen we de ei-noot. Jullie wordt dat denken dat de eerste Drot op de Jittoa heet ook ei. Dit is recht en met de tijd worden we meer van dit reden. Nu worden we bloos zeggen dat dit stemt, wils de noten en muziek worden in octaven gesteld. En de laatste Lekzion reden we van een notensysteem meer linies bijdoen, dat we meer noten kunnen doen opschrijven. Op een notensysteem is de ei-noot onder de draden van deze linies, zoals dit. Dat nächste is de F-noot. Om de F-noot spelen, waar we ons eerste vinger op dat eerste hakknop van den zesde Drot. Op een notensysteem is de F-noot op de draden van de korte linies, zoals dit. En te laatst hebben we de G-noot. Om de G-noot spelen, moeten we ons derde vinger op dat derde hakknop van den zesde Drot. Op een notensysteem is de G-noot onder de tweede van de korte linies. Met al deze noten op de vijfde en zesde Dräd zit dat vielleicht schwierig. Dat je ganz te verstaan, aber wie kan dat nog leren? Wanneer je dat regelmäßig oefen, worden je dat met de tijd leren, welke noten dat zijn, krijgt zo als met al de andere noten die we nu geleerd hebben. Ik wil ook zeggen dat deze noten zijn dolle om de verschillende Dräd en noten leren, liever als de Verken spelen. Wanneer we eine kerk oder in eine groep spelen, waar we zeer weinig deze leie noten gebruiken. Dat is aber goed dat te leren, en je vingers dat laten gewand worden. Nu dat we han al die Dräd geleerd, is het wichtig dat we dat gewand worden met al die Dräd spelen. Voor dit willen we een toonladder leren. Een toonladder is een soort noten wat in een toon en een rij gesteld zijn. Een toonladder kan een toon opgaan oder raufgaan. We hebben ateljemaal al verschillende toonladders gespeeld om al die noten spelen wat we bij dan geleerd hadden. Dat wat we nu willen spelen is een beetje anders, überhaupt dezelfde idee. Voor vandaag worden we over al onze vingers springen op alle 6 Dräd. Dit wordt ons helpen al onze vingers stort te maken en ons helpen dat gewand worden. Ik wil verder op de vijfde hak aanvangen en door de toonladder durchspelen.
Sei ihr Dankeschön für das Tausein und für interessiert sein an diese plottige Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken, sodass ihr dort leicht antworten, wenn die nächste Jittoa-Lektion ready ist. Allweiter Dankeschön, Gottes Segen mit euch allen.